Goed, heren. Morgen spreek ik met 30 directeuren. En die zijn allemaal bezig met COVID en de gevolgen daarvan. En hoe ze zich daarop moeten voorbereiden. Maurice, wat moet een school nu eigenlijk doen om op een gegeven moment deze winter door te komen? En behalve de dingen die het RIVM heeft voorgeschreven of geadviseerd, is er één component die onderbelicht is, maar die heel zwaar belicht zou moeten worden. En dat is de component dat je in ruimtes waar meerdere jongeren zijn, dat je daar zorgt dat er frisse lucht is en dat er niet te lang bepaald virus eventueel in de lucht kan hangen. Frisse lucht kan je doen, en in de winter wat lastiger, maar via ventilatie. Daar gaan we dus morgen wat meer over praten, hoe dat kan. Maar daarnaast zijn er ook mogelijkheden via luchtvochtigheid, het verhogen en bepaalde manieren filteren. En wat heel belangrijk is, per klas een CO2-meter. Want als die te hoog is, dan weet je zeker dat je tot actie moet overgaan. Oké, dus ventilatie belangrijk, aerosolen. En je kunt die aerosolen die kun je dus oplossen door middel van ventilatie enerzijds en anderzijds door luchtzuivering, zeg maar. Okay. Ja, dat is het geval. Dan verlaag je het risico van besmetten aanzienlijk. Ja, en heb jij ook de indruk dat dat bouwbesluit, hè, want we hebben net het bouwbesluit gehad, voldoe je daarmee aan de eisen om dat virus een onaangenaam klimaat te bezorgen? Nee, het bouwbesluit is gericht op een bepaald niveau van frisse lucht in je ruimtes. Maar dat is niet gericht op specifiek een niveau wat je eigenlijk nodig hebt om het virus te verdrijven. Dus de marges zijn daar eigenlijk te laag voor. En het bouwbesluit was er nooit op gericht om COVID-19 uit de lucht te halen. Was er op gericht dat er een fijn gezond klimaat was in scholen. Wat trouwens vaak, zelfs dat bouwbesluit, kan je misschien wel voldaan hebben als toen het gebouw gebouwd werd. Maar als je ondertussen niet goed onderhoud pleegt, of aan je installatie. Of, ja. Of als je een verbouwing hebt gehad en dat niet hebt aangepast. Of je systeem wordt niet goed onderhouden. Dan is het duidelijk dat je daar misschien helemaal nog niet aan voldoet. Hey, Dieter, vraag. Jij houdt je bezig met Deltaplan Ventilatie in het onderwijs. Of hoe heet het eigenlijk? Ja, Deltaplan Ventilatie Onderwijs. .nl, ja. .nl, ja. Jij houdt je daar enorm mee bezig. Ik ben altijd bezig met innovatie in het onderwijs. Dat ken ik je al tientallen jaren. Hoe komt dat op het ogenblik over de bühne? Dat ventilatie echt ongelooflijk belangrijk is en luchtzuivering. Dat de twee middelen zijn om het onderwijs op de been te houden. Nou, het is heel verrassend dat ik ben inderdaad al ruim 20 jaar bezig met de impact van technologie op onderwijs. Dat was is een belangrijk thema. ICT in onderwijs is altijd een belangrijk thema. Maar er was nooit echt een noodzaak tot 15 maart die persconferentie kwam. En toen kwam er een noodzaak en hebben we scholen echt in een razendsnel tempo ICT zien omarmen. En 2 dagen later werd het onderwijs gesimuleerd met ICT-omgevingen. Ja. Dus dat zie je nu bij ventilatie. Wij horen het en we zien het, maar de noodzaak ervan, de waarde, de link tussen COVID-19 en goede ventilatie, wordt in Nederland niet gelegd. Dus er is geen noodzaak. Zoals het RIVM heeft gezegd, aerosolen is niet belangrijk, het bouwbesluit is voldoende. En daardoor zeggen alle directeuren, is prima zo. Nou, het is prima en daar hebben ze in zekere zin misschien wel gelijk in. Maar het is wel verrassend dat Doekle Terpstra een opdracht krijgt van het OCW om te kijken naar de luchtkwaliteit op scholen en getoetst aan het bouwbesluit. Wat Maurice terecht ook zegt, het bouwbesluit houdt zich helemaal bezig met CO2 en zuurstof. Dus ja, aandacht is een centraal thema in scholen, dus daar moet goed geventileerd zijn. Daar zet men zich ook voor in. Maar we hebben nu een heel andere context. Die heeft namelijk te maken met gezondheid. En daar heb je dus een heel andere waarde voor nodig. En ik, zoals mijn achternaam doet vermoeden, ben ik tweetalig. Heb ik een Duitse tak in mijn familie, die is 50%. En we zien in Duitsland het AHL-principe. Abstand halten, hygiëne, alltagsmasken en lüften. En je ziet dus, het hele onderwijs staat gewoon klaar om die CO2-meters in de klas op te hangen, daar een analyse van te maken en daar vervolgens op te acteren. Het zij door de ramen even open te zetten, maar daar ook weer dicht, want dan hoef je geen jassen aan. En is de luchtkwaliteit slecht, dan moet je ook luchtreinigers toevoegen, of zoals Maurice zegt, ook te kijken naar je luchtvochtigheid. En op een of andere manier lijkt het wel of het Robert Koch-instituut in Duitsland
en met het RIVM daar helemaal geen contact heeft. Dus de noodzaak is er niet. Dus ja. Directeuren en bestuurders zullen maar mondjesmaat de waarde zien van deze toch wel belangrijke implementatie van CO2-meters en luchtreinigers. Ja, Maurice, in Duitsland praat Merkel over aerosolen. Daar is het belangrijk. Alle scholen krijgen subsidie om die luchtreinigers en die ventilatie zeg maar te doen. Hoe gaat het met jouw strijd om die aerosolen belangrijk te maken? Bij dat het 1, 2 en 3 is, zoals zeg maar Rutte alleen maar tot 2 telt. Hoe ver ben jij voor jouw gevoel? Nou, bij de Nederlandse overheid heb ik het gevoel nog niet dat het daar echt is. Omdat Van Dissel het ontkent, gaat Rutte en de jongen gaan het niet overnemen. Wat ik wel merk, veel mails die ik krijg, zowel vanuit de scholen zelf als ouders enzovoort, dat op heel veel plekken toch men zelf wel ook initiatieven zijn gaan nemen. Alleen ja, dan doet men het ook ad hoc. Niet omdat het in een protocol staat, omdat een bepaalde leraar of lerares het heel belangrijk vindt. Maar ja, dat zou het niet horen te zijn. Er zou een protocol horen te zijn, zoals in Duitsland, waar mensen weten waar ze aan toe zijn. En ja, ook. Daar had je het al over, het Deltaplan Ventilatie. En dus nu hebben we ook deltaplanventilatieonderwijs.nl. En aanstaande vrijdag gaan we daar zeg maar een uur over praten, van 10:30 tot 11:30. Ja. En dan hebben we ook iemand uit Duitsland die ook helemaal in die lucht, zeg maar, verversing zit en ook die reiniging. En die vertelt over Duitsland, maar die vertelt ook wat je eigenlijk kan doen. Van zonder ja. middelen en tot en met gewoon het langdurig opzorgen. Goed, heren. Dank jullie wel. Succes.